De politie is nog altijd druk bezig met de steekpartij op de Capellerlaan van afgelopen weekend. Een 30-jarige vrouw werd bedreigd door een 32-jarige man en ze stook de man neer. De man werd met spoed overgebracht naar het ziekenhuis en kwam op de intensive care terecht. Deze week werd bekend dat de man weer op de been is, maar wel gelijk zelf ook werd opgepakt. De man wordt verdacht van bedreiging. Het voorarrest van de vrouw is inmiddels ook verlinkt. De vrouw zit al sinds het voorval vast. Na de steekpartij die plaatsvond in de nacht van vrijdag op zaterdag werden de Capellerlaan in Remun helemaal afgesloten voor technisch onderzoek van de politie. De politie deed uitgebreid onderzoek vanwege het ernstige letsel van de man. Bij het onderzoek werden ook een speurhond ingezet. De politie wil verder geen details kwijt over het onderzoek. Ook de toedracht van de ruzie tussen de twee is niet bekend. Het zou gaan om een conflict in de relationele sfeer.